Zo, goedemiddag Surinamers, goedemiddag Sranan. Beetje moe, maar goed. Ik heb het al beloofd dat ik vanaf 4 uur live zou komen, dus bij hoor me naar mijn woord. Dat misschien want dus maar ik moet marron muziek afdraaien. En dat is het verschil juist. Wij zijn allemaal Surinamers en wij zijn Sranan. En u weet, ik volg de hele week wat er gebeurt. Met Luku zei kon zei go. En de maf me, de pakiranga de ping of me, en Luku jim toe. En de mij tegen me zei psa. Sa ne psa. A happy Maron day. A happy Sranan day. Want als ik een aantal leiders moet volgen. En ik moet tekenen af de man. Yo, mijn actie misdrijf af. POD, PW go en PW tang. En daarom ik draai wang. Voor de ingebracht af met mijn kang mag kaarden zo. In Himsa. En ik draai de man poko. Isap zeide volgens. En wat lo raak nam tapu. Mag, kan, minespang. U mag raak. Na democratie des ook bij eenmaal. En die mag taki. Maar sap zei taki. En zei doe. If je tak je gogi leiding in wan kondre. Sami no ma begrijp. Wan VP. Want dan dat mino mo begin nga dat. Ima mo begin nga disfosi. Wan VP voor wan kondre. O karino. Ala plaka buba. Ala foto nengre. Ala bus nengre fa kardeng. De wansa gers ing. Umus bodro. Bar so emotioneel. Bodro. Want mi aba kans no. Fu set uno. Maar isap de natuur. Uitplay na nga yu. Verstand na nga yu denki.
Da natuur en meki taksani, mek de libisma, sans eishi, a kring fatori, tak te was ma op een hidden agenda. Te wan libisma, op drie voor agenda, lek van mijn taking. Te wan libisma, abi voor misbruik, libisma lek strefi, dat de barino, meneer Ronnie Brunswijk. En ik weet dat rancune ode, mine spamoro. U kan do rancune. Ome parte do rancune nang amig, ba dus mine spang. Mateel lei wang wisra ng volk, da ineens foto nengre, matawai, saramaka nengre, o kanisma, alas mamus bondru ineens, want de blaka, want me ready, want tem kot mi brudu na ready, lek you, da you lek leider, you lek leider van kodre, fu ala libisma you na VP, je gwa hendu kerki, je dua sangi no ratri, je takwa sani na nga de hendu brada, sa okto na wisranang, dan no, yo opo taki, tak blakama, ja, bondro, maar me do sangi blaka sma, en mina blaka, mi disi, mi dati. Nanga wa hidden agenda, want je houdt toch iedereen ook voor de gek. En sma no mag taki toch, want agestak allemaal weer go brel. Want ino mag taki ere, want te taki ino boom. Want na kusi ay tak nonsense. Da so uang bondru. Na so uang charu strefi fu bou a kondre disi. Mina sapsma hoor voor de gek. If na so vice-president iwang bondru. Da say de yu yagi diana pokigwe. If you bought bondru en je loopt des maar lekker strefi, zei de je kiru egisma. If you are bondru so, Ronnie Brunswijk, dan je sap van je play a karta. Nanga des mafu wisranang. Maar je no ka opo. De attacken la black smaak, moeskona en emotioneel. En alleen maar 3 agenda en 4 gezichten hebben jullie. Is weer gebleken. Want sma moeskona abab. Stem die abab. Ano so ere. Ano so. Dus VP. Miwa actie je voet ja uit. Sana je agenda. Je hebt wat agenda? Je hebt 2 agenda? Of je hebt 3 agenda? Soort agenda je gebruikt. Want me, no man, begrijp je moro? Wat je wat bondro? Maar je gaat mandir. Je wat bondro? Want je wat gona foto nengre go leggen. Iwa me ku bondru, maar no luk so erebas. En no luk. Want iedereen heeft je al door. In plaats je change je schrijven, je change je denken. Dat ik kan de master of ik kan de business administrator, alle dat soort titels zou hebben. En no luk. Dat ik kwa professor. Ik denk dat je maar haarsman een professor dat is. Want ik jou een professor kon, wat bedelaar kon.
Sagona alla partij go begi. Rampersat. Professor. Sagwata Groningen naar Holland. Alla say amago suku. Amagwata vorige NDP. Amagwata douane dapetak awang adviseur douane. Henk Randi Jaga magwa Chiralco. Volgens mij. A informatie sa mi kisi. Da ineens, you go take ite kwa professor dan, you ma great a denk of you. Dat betreft, ite ka mevrouw Shen, of a boy voor mevrouw Shen, of Woodley, of Suka. Ite kwa moro bigil la baria pot na you, a logo. Professor Rampersat is a logo. Amai bespreek VHP. Maar dan zijn regering idee. Dat je teka maar dan. Amam sorry dat weer een sem pakkie. Je toch wat. Amam geswang tarantula. Wasapakara. Dat je mag VP dat je mag actie Rampersat voor mij nan kusin. Abe da NDP kranti dat je schrijft al rommel. Abi tijden met de jagengwe. Dan nou jou tekwa rommel. Als hij zo belangrijk is, zijn dan maar wat de Arabier go giles. En verdienen miljoenen euro's of dollar. Of amada Amerikaan. Ze willen hem niet hebben. Want amana copyright right to copy. Dat amai do. Amana meester copy, right to copy. Dat je tekramper staat. Je hebt om een deskundige voor VAP, voor NPS, voor partiale hoer, die ook een beetje 000. Maar deze is 0,0. Minister Pempota, komma. Na de adviseurs is Jabi, president, vice-president. Oh, want je begint vreemd dat je trouw president. Maar hem lukt bon. If look po sa taka ngay mofo, mamotegi. Im look po, VP, Sranan welibi, Sranan ude, VAP, verdeel en heers. Abab, wat pleino verdeel en heers. Wisrana, no danga verdeel. Wisrana, alamala. Alaman kakong. Wat is op een man abching na nga Saramakaners? Is op een unustari abching na nga Aukaners? Is op een Aukani vrouw abching na nga Japanese? Dat perepchin dat moest go. Pe. Kan doen vertel me. Vertel me nou. Want we doen politiek. Maar ik denk we praten volk eten. 2025 we praten volk. Aso we kiezen volk baka. Utegi me. Utegi wisranan. Mensen 10 oktober. Maandag. Maar kan je wat corona kan vertellen? Is corona niet vandaag 170 jaar? Zijn er mensen van corona op mijn live alsjeblieft? Me versterk corona en van deze heren. Corona 170 jaar mensen. Kada deze e luku, want mi sapta kay luku wa fake account. Deze corona. U vertel me even de corona de 170 jaar toe. Was hij corona vergeten nou? Corona, het district klein en prettig. Wacht even, ik weet dat er een paar volgers zijn. Mooi Tori, ik volg van het. Mensen, kan een paar volgers me vertellen als er corona 170 jaar is geworden? Want dadelijk eigenlijk moet je versterken corona. Je moet versterken corona.
Een pokoe president era. Volgens mij goed op. Ja. 170 is inderdaad. Ja, kijk, zie je? Ja, gelezen corona is inderdaad 770 jaar. Deze corona, mi versteer je hè? Want ik kies een bevestiging. Jawel. 170 jaar corona. Maar ja, jammer. Mogen we niet feesten. Maar wat. De mij chillen zwaar. No, de kom maar weinig. Want de president binnenland is chillen zwaar. En ook in Noord. Maar ja. Mijn lieve ding, man. Gisteren heb ik ook een soort film gezien van jongeren. Maar daarover gaan we een andere keer hebben. Ah joh. Sranan. Volgens mij qua president. Mensen, moet poten jono direct. Want ik dat stap over zou zingen die zei go. Laat me kijken als ik het hier heb. Pap. Waar is deze meneer van mij? Yes, laat me even zien. Corona 170 jaar, jongen. Ah, jongen. Zo, kopiëren, pap. Maar ik ga een lied afdraaien, maar het is in het Hunnistaans. En het moet draaien af. Laat me zien. Ik ga het hierop zetten, klopt. Dan kan lezen over zijn zingen ego. Maar het is bestemd voor de president hoor. Maar ik heb allemaal verstaan als Sani Koppete Japan. Even kijken. Lid, klopt. Delen. Ja, dan moet draaien pokoe hè. Voor de president. Pota poku volledig dadelijk op mijn page. Mi pota een vertaling vrij vertaald hoor. Want voor zij is rot in een kooi. Niemand die pijn, leed kent en voelt. Mi draai je president. En you saba poku disi. President. Sanego hè. Het gaat niet. Dan meer een filmploeg komt. Ja. Uit India. Een filmploeg. Wacht even. Kom op dat film. Een filmploeg komt. Minister Bibes. Kan je de moment kwam film. Ja over Santoki. Nepotisme, wie wordt miljonair, small fufuru, valk mooi film, zwart-wit, wat doen we, zou we doen? Dus kan je hem actie minister Bibis, if dat ik na santok heb na film dat de kom ik als Sranan.
U kan vertellen de volgers me. Zat veel wat meki. Want de man gwa bibes no. De nestre bina ma ontom. Hè president? Armoede. Smijt pina. En u zegt normaal. Mag niet meer gebeuren. Telefoonrekening zo hoog. Zand erover. Andere regering. Heer DNA bos. Ja toch? Want als aan HI 90.000 toen. Bijna heer regering bos. Bijna 2000, 3000 vragen Stefan Chang. No 700 zoveel duizend. Nee, het gaat niet meer gebeuren. 80.000 pakketten verdeeld? Ook niet. Gaat niet gebeuren. Zand erover. We gaan naar Dubai. Zand erover. We gaan stelen een beetje. Zand erover. We liegen. Zand erover. IMF. Zand erover. Gezondheid. Zand erover. Zoveel zand. Zoveel kub zand. Dat er niet eens gras erin groeit meer. Parwa grasi, olifantgras. No one grasi negro president. No inaf go bij gramazoon moro. Inaf go bij paneli moro. Inaf go bij glyfosaat moro. Over automatisch den drie. We lee ete. Zand erover. Ja toch? Alles gaat goed. IMF. De man zei volg me. Ik zit op tijd aan mijn mail de man. Zand erover. China. De man heeft authority uit China. Zeiden de man ik aan money van IMF. Zand erover. Alleen maar chocolade Mars. Is de mi bij eten wat herpakkie Mars. Chocolade. Dat we leggen volk. Wallo chocolade Mars uit. Mi weri fu praat chocolade Mars. Heer de me prati. A importeurs no ma chakomoro wat vraag diri. Vraag is duur geworden. Huh? Alles aan het diri. Dat we leggen volk. Wallo sa uit. Sap sa jabaka. Huh? We leggen volk wat lossen uit. Ja, alles goed. En dit is goed, dat is goed. Wan beleid no de. Minister Amoxi, kabinetminister. Lek LVV, Samsani. Ano den no wan pres in a wet, mi leggen uit ba. Ano de. Amoxi, ook. Kabinet, justitie. En go luku. Wees je Sranan dape in a kabinet? Net like LVV. Hoe je Sranan dape? Anode. Anode. Maar wij zijn slaven. Volgens mij, slavernij de ete. We zijn bevrijd. En dit is bevrijd. De Inji brada voelen bij de eerste slaven. Dat de Marant brada collect tweede slaven. Dat de Trawakong, de Snesi kong, derde slaven. Japanese kong, vierde slaven. De Hindustani kong, vijfde slaven. Walla na slaaf. Maar gesta ko de slavernij. Ete mano de wat man. O eigen leiders en meku slaaf. We zijn die slaven van onze leiders. Want we worden geleid door slavendrijvers. Op een moderne manier. Ik geef je een pakket. Ik geef je 500 SRD. Ah ja, ik geef je een kleine vriezer. Maar je moet mensen gaan vertellen. Dat je een paar chocolademars DNA-leden.
Licht in Saramaka. Ja, is verlichting in Saramaka. Efficiënt op Facebook. Michara Fayakong. Jullie alle MF-tractoren. Jullie zijn gewoon MF-tractoren. Is op zijn artikel uitakete. Je moet voor de natie werken. Na je plek afaya muskong. Daarom is er DNA lid. Want trouwen, amanda te das jarekepang na nikeri tak apase meki wat fora ala MF zat vorige regering. Lek vorige no mek passie. Tanga no. Bij onderzoek toch aan 60 miljoen, wat is er van geworden? Alles zou onderzoeken, we zouden redden, olie zou niet komen, we zouden onze geld terugkrijgen, want we moeten geen wegenbelasting betalen. Nou, uno bij jobben. Uno bij jobben. En als je dat wat de vakbondsleider naar die kabinet, dan uno zei go klets. Tak ja, hij strijdt voor ons. Hij strijdt maar mars voor jullie. Chocolade, sorry. Ze strijden voor zichzelf. En voor een op een no, like Sranan. Stuk voor stuk met kleden uit. Stuk voor stuk. Smaak. P. Usormi. O men faxbon leider, go luku sa de abi. Sapsa, u breni no? We weer go brete we fsado le oso no? Upsa. Wami, uno sapsa ifsa. U jopa baka faxbons leiders, da we luku of de aantal de. Ano alamala. Ulek wai bigi karwan kotak ungo stak fugo tekas inaf go tekas poite mi tegik ba na you franto te fiteki if you no teki na you franto tu maar dai no de een probleem gi trawan siki trawan de elek tu maar uno waka bakamang sa vernietig ukba ano man ko tegi mi tak ja maar als de president Santoki weggaat en als Bouters er niet kan welke leiders make leiders. Want dat de leider die Swani. Want de tanleider Ronnie Brunswijk. Van de Karatrawang. Santoki. NPS Rusland. Alamala. Somo harjo. De wacht de matraya kondre. Nooit. Never niet. Isa ome. Beter tek desma voor woyo. De vrouw zijn sa de dape. De draai kondre moro boom volgens mij. Tak uno man draai kondre, trouwano de wel. De lai. Wat tak nga de tok le Sranan? Ala mai pa ABS. ABS money opo. Nee. Une spa we go pai tok. Dat zou ik klagen. Met tak tok. Met taigo tok. Dat ben een eenheid. Dat was je eenheid. Ugwa strategie energie. Ugwa strategie asas op zijn na kondre. Maar nee, we gaan accepteren dat wanneer verkiezing komt, dan gaan ze met zakken komen, een patat, en aardappel, en uien, een pakje kip. Dan gaan ze weer, dan geven ze je trui, dan geven ze je pet. Je stemt je meer, ogo morobong. Ja? Ogo morobong. Teki ay luku dalek. Dalek verkiezing ay kontak. Dat je luku atrek sa de modu. De mo chara koers. De mo chara koers. Gwashi. De mo des no na 21 toch. De mo sakek wa. Era 16. Si, era no. Nos pa John 5 jari. U chare kwa 16 era. Maar nos pa. Mina furu no era. Nee, we gaan Suriname extra de kijk. We hebben het naar 16 gebracht. Hoe volgt zo op sa? Dat er maar weer een verkiezing. Dat we 28 aan 30.
Skrisa me tegi. Mi naf kan kona makti. E funo wa mek mi wisra nan kan makti do libenso. Ma sa me tego, do ma kosmi, ma skrisa me tego no. Dadelijk verkiezingen kom. Yoshi, dadelijk er breaking news. Verkiezing 2023. Ja, we moeten wat doen met Ronnie Brunswijk is niet te werken. Ja, want Ronnie Brunswijk, want Alassani. Ronnie Brunswijk, teki ailuku. Teki ailuku. Check. Sa bota beta kita pas kagbon. Mitak apaki karta. Luka paki karta bo. Smoke is bony, smoke is cup. Daus at kosmi baka. Mina trobi. Mami taken first a nature chamigwe. First a nature chamigwe. Ay mi gado. Minister LVV. Min Drie watra ja minister die zei. Minister LVV. Ay mi karo. Ome 100 jaar ida LVV. In Breitak NDP ben meki onder. Amina NDP of bestaan vaste bewegen was je minister. En moet tanta kyune. Itak iji 50 miljoen landbouwers. En sabi, mi be actie voor de pakketten. U gim de lijst des massa kisa pakket. Minister LVV. Gima lijst. Giwi Sranan a lijst. Naga des massa kisa money. Tangano, mina makis a lijst voor de tractor. Mina makis de donaties voor Japan, China, India. Voor alle de jaren peresango. Want je hebt toch zelf meegewerkt. Biggie Sora Sranan publiceert dat die. Even transparant. Give dat die. No tak furu. Temi contra wiki. Want hier NPPO certificaat geven. Om men wil exporteren. Kom even. Isabi. En dan regering die jaar. Het lijkt alsof hetzelfde liedje doorgaat. Regering 1 Egwe, regering 2 Kong, hetzelfde. Minister, je moest voor sabi. Of volgens mij, one de man die na diaspora of you. En ik ga actie de brada. De gebroeders Hassan. Minister. En dan zijn zij plek vanaf 2012, 2013. En heb je nog vergis misreview bij de onderdirecteur LVV. Om ten goede. En in mijn takken verkeerd, dan was maar moest verbeteren mee. Ja. Mensen, if men lee, wat af LVV de, of men een fake account, want misap dat je lukken mee. If minister lukken mee een fake account, kan ik een pikkie meer, minister. Maar misap dat je lukken mee. Dat de gebroeders Hassan en als Samson heeft zijn bakken, ik ga door. A gerstak regeren Bouterse 10 jaar aleru furu. 10 jaar lang moet tegen een aantal kwaal. Zo tek voor de vorige regering. Daar ononkol lul, sorry era. Chocolade Mars. Wano a Samsung de ma bedo in een vorige kabinet. Ik ben van kabinet president. In een fasaman. De scotus tref ik fuga. De mij rijp zijn aan sirene. Ik ben van kabinet. Ik ben van extra beveiliging minister. A broodje filo. De psa. De mij go bij roti. Ik ben van kabinet. Tanga no owe no ma pot din spanning ete. Buiten vrijheid naar sirene. Nee, ik ben van
VHP hoor. Ik ben van president kabinet. Nee, ik ben van VP kabinet. Asem Sani. Nanga sang bouterse begin in 2010, 2011. Asem Siki Egodoro. En niemand verbetert. No woman, net dat niks. Het is gewoon normaal geworden. Bouterse voor 100 golu. Unowago voor 300 golu. Dat gebroeders. Wat asasa met tegen joh. Waar pluimvisslachterij EU 2012, 2013. Oh, maar tegen goed dat gebroeders Hassan. En dan vorige regering van Manning, op een radiostation, nang een tv-station, no? Hij was ook zo'n adviseur in buitenlandse zaken, of de president, jong, Anwar Lal Mohammed. Dat UNO zou we komen over diaspora, want jullie hebben zoveel geluld over diaspora. En de gebroeders Hassan, die ook een pluimveebedrijf heeft in Nederland, die maar investeert ja. De antwoord op wat is mijn procent? En jullie nemen dezelfde kwalen over. Want een investeerder komt bakken, lek gebroeders Hassan. En een van jullie vraagt ook, wat is mijn... Wat is mijn second score, mijn second ede? Is dat weet wat is mijn procent? Regering ik hoor asem siki. Uno toch? Mo begin tegen uno. Na uno ik creëer werk, gewoon werkloosheid. Tak roko no de. Na uno. Uno sas doy na regering. Dat de gebroeders Hassan no baser voor ja, maar de vorige regering werkte tegen. Tak de man zet de fabriek, want de mabo pai man met allemaal van met 300 kwekers bekwek voor. Sosogi export. Uyama her EU money. LVV minister, go onderzoek. Want je was ook daar. Daarom bescherm je ook een aantal mannen die op jou lijken. Je beschermt de man. Omdat je een nyang, een regering een nyang, wetan nyang, een nyang godoro, een voer godoro. Jullie zijn allemaal dieven bij elkaar. Diezelfde chaprahas, diezelfde chamars, laat me het zeggen vandaag. Die chamars, lagimans. Dan mogen jullie boos worden. Jullie gedragen net als chamars. Lage beesten zijn jullie. Dan investeerders zeggen nou. Dan gewoon we aksaman takeren nog maar 1%. Ik moet aandeelhouder zijn. Dat is alles geregeld. Als Sam rotzooi. Zijn vorige regering doet. Hoe moro erg. Daarom dat we nog lul over bouwta. Want jullie verschillen hier haar. Zoals vervoeren. Dadelijk in go leg DNA uit. Maar lukus maar een bal. Wat die belooft 150 Guyana man. Visvergunning. Me want look you motion. Me want look you bella. Me want look you sick bella. If you dance lambada. If you dance baite Ghana. If you dance choutal. Me want she say you dance na DNA. Want die go bartek 150. Zonder denk je internationaal. Tak de mo tap de man se edu fisi ja. De mo tap de man fisi. De man no ma exporter more sayo do. Minister sayo do. Wat internationaal looking aan een verrekijker.
Alleen maar diftige dingen. Ano olive smokkelere. Ano olive seriere. Na visi. International de mij lukuyu. Je sabt dat je creëert probleem die alla visi man. Je creëert probleem die president. Wat de president wil leggen. Na president Guyana tak hier no. Het was een show hoor. Het was een showproject. Jullie zijn zo oneerlijk bezig. Jullie houden mensen voor de gek. Hier deed jouw telefoon go over. Ai, maar pot batje gim na. Ja man. Puro, ja, pur disi. Na pur dati. Alla boos mij pur na LVV. Wie heb je nog meer? Alleen maar halve batterijen. Batterij zijn verval binnen een euro. Ano maar charge moro. Ano maar charge. Dat je kon leggen. Ja, we gaan exporteren. Tangano minamam kis wan briefie ete. Voor een kaji of anes maning. Dadelijk we ons rotomie mo corrigera LVV. Dadelijk we... Is dat ook mine spantok? Mina next hij lasiera. Maar mo leru een les. Umak sabi. No Jimmy briefie mek me exporteer. Da yoshi. No Jimmy nummer. Era? Want tangano minamakis antwoord ete. Era minister. Betekent ba. Betere i bedank de gwe. Want je weet niets van LVV. Je broko alle sector. Want you have visie sector in broko. Je want broko landbouw. Je want broko veeteelt. Alle san je want broko. Je gaat niets betekenen voor de VAP. In de agro. Next. 0,0. Waste. Krofaya zijn samen brong. En hij brong. Zo erg goed. Ai, mi gado. Kom af. Yes, let me see. I am live. Sorry hoor mensen. Ja. Dus, LVV. Mooie verhalen. Maar wat tegen je eerlijk heren. Er gaat niks nog komen. Nou een voedsel. Het is een voedselschuur. Je hebt brok een voedselschuur. Terwijl je voor de cassava fabriek. Want president moest teken de molen voor 10 miljoen. Is je amakkelijk hè? Amakkelijk hè? Met dag wat aantal de maar uit. Heet de man naar bellenlekkers. Zo'n money deze koe bellenlekkers. Dat potivallen. A potivallen. Is dong en luko. Noot die de total lockdown. Gewoon even aan het. Zonder bereis maar voor. Want today, total lockdown. Goluko's my feest. Goluko, soort politieke leider, hij feest no there. Goluko. Dat uno moest geven een jeugdvoorbeeld. Pa voorbeeld moest geven. President, no me dat you. Sa IMF tegen you. Sa de oliemaatschappij tegen you. Volgens mij tegen wie er naar vallen. Want tanga nou, zo'n verhaal. Met Luca begroting. Met Luca begroting. Aantal minister if de nog gwe. De nog man. Is zeer duidelijk. Dan kan tankosi de internationaal. Yes. And the other, you know, the other companies and the other things and other this, other that. Next ne order moro. Want isap omes my pina no de. President,
You taka nga de RR fi nga de DR fi you. Yo ja volk pakket ete nga de furma fi. Want de tu furma. Isabi, mi denk taka be de pet. Mi go onderzoek taka na pet. Fare karama pet gayadin. Be ab Sranan TV. Want mi sap tak lang terug. Ama tay mi tak abo binang wa Sranan TV. President. No mi ko shisma Sranan TV. Na you egi man. Biro volgens contacten de stil. Nanga fatra wanneer, amigado, amafu, helpen jullie maar mensen, want je sabt me maar auto, maar say litok, CDS, van maning, ama say li elfen, ama po computer sak dape, ama na sa preparer computers refi. Sranan TV na de man, en wat doen die gasten? Die man legde de staat weer op. De man zet een biggie rekening. Die minister van Financiën. En met de eerlijk. Dat is wat de man doet. De man zet een biggie rekening, president minister. Heb je sabi? Maar je eigen man is furu. Zij dieven. Dek stil met kara net o chami guapihi. Dek stil na nga elfen. Na makonta pa familie na. Isa yung una magimane no volgers. Ik zie geen naam hier. Maar goed. Oh, zij legt uit zijn legilibisma. Zij pleit bigi presentator. Takamage egi vrouw alanti wagi. Zo erg is het dat we lul over Bouta. Onam lul over Bouta. Bouta 10 jaar dit. Jullie zijn erger dan Bouta zijn regering. Voor Bouta misabik ba. Wie er na saptak de ma furu. Maar tanga no minochi next ete. Uno ma sora volk next ete. Dan. De man die nou bigi rekenen na financiën no pai. Of a pai. Maar misap informatie dat amano pai. A kaiba sing no pai. Dat sang. De man die zei doen. De man denkt wat mama. Dat de man zegt trama bel me. Dat keren no mimja minister a kaiba sing. Omdat amano a payu. Ufufuru base tuno. Ulagi base tuno. Jullie zijn laag. Omdat een gijber zing nou een pai. Door je pot een aantal VAP'ers. Dan is het naar de ping of me. Voor bespreek een gijber zing. Je saka untu dape. Wat voor man hart. Uchami kwa piki. Jullie zijn dieven. Pot bigi bedrag. Tak Sranan TV moest kies money. Uno mag bafuru no. Ina sita kwa voor pakket pa adong. Mina trobif taking. Want temi tak mi karbasa nga koru watra. Aso me karuning. En wan voor wawo pai. We yama money. Sa poti valk moest kiesie. Want olie gaat weer omhoog. Benzine gaat weer omhoog. Maar staatsolie naar van natie. President. Duidelijk. En wie hebben zich verrijkt al die jaren? Alleen maar politieke loyalisten. Alleen maar politieke loyalisten. Dat de wat die aan let op hem of in parlement of aan matakwa zijn kranti. De ziet dat directeur wat de eigenaar van bedrijven. Maar directeur van staatsbedrijf. No sabi. Dat keren nou een land die bedrijfje draait. Dan met dat over Grasalco. Dan met dat ja. Hij is een zwerver. En dit en dat. Mama kon Drie in zijn eigen kracht. Zo naïef zijn de aantal directeuren in het land.
If je een directeur voor een staatsbedrijf, dat je sap dan je krikri verstaan, je rokot je nazi. En if van DNA maar actie, aan maak de Patrickes, aan maak de soort DNA, aan mag actie, aan mag taki. Maar if you don't so, if you een sapcharius reflect directeur, dat je pikkie, dat je bedreig, dan ik zie dat ugo verzoen, ja? Mino actie Patrick, het is aan verzoenen en dat chuku de pai, of dat sa de pai, mino sabete. Want misschien AB Joe, AB Joe na biggie, na lei man no de. Massa alla directeur musabi van alle staatsbedrijven. Je bent verantwoordelijk voor de natie. En if je pot DNA le drapen en milk volk aksaman, ama mag actie, ama mag taki. Dat je go bespreek wat DNA le, dat je bedreig wat DNA le, dat je sitjaye de, dan moet je niet voor een directeurspost kiezen. Ja toch? Want we teken een beetje bogo money. Mino ho. Taka sa akim boto dape $11 miljoen. Tak dadelijk zelf dat zelf overdween. Dat me luku. Mino ho. Tak ook gebruiken $11 miljoen sama. Chibri dape gigrasalko. Tak dat zelf ook weer. Want akim boto liep een valk mooi bedrijf. Abe broko helemaal gwe. Misa ba bedrijf toch. Maar no in een jere. Wat heeft Akiboto achtergelaten? Als hij gestolen heeft of als hij niet gestolen heeft. Wie heeft gestolen? Wie steelt? Wie maakt het bedrijf kapot? Alle de lanti bedrijf. Go luku. Der matro eigenaar. Zo de eigenaar rankuno. Nou, ik bepaal het ministerie toch? Toen politiek partij, mi is van mij. Je komt niet hier praten. Is op het ministerie. Alleen die mensen die op me lijken, moeten hier zijn. Is een VAP-ministerie. Zij komt tegen me. Mijn eigenaar, 5 jaar, 3 jaar. Hoe zak zelfs uno. Hoe zak. We maken de zaak voor bruinsel toch. Sakkeraka. Lek wat zaag we doen. Tanga ni uno man go in et tak na walanti na fagya nazi. Seal is van nazi. LVV is van nazi. Une begrijp? Niks niet doen. Prudent beleid. Ja, moeten geld verzamelen. En als de verkiezing komt, dan gaan we met geld stunten. Dan gaan we iedereen weer voor de gek houden. Ja, we gaan Hunistanen voor de gek houden. We gaan Javanen voor de gek houden. We gaan de inheemse voor de gek houden. We gaan de Bosland Creole even. Wat hebben we de Saramakaners voor de gek houden? Nee, we blijven Saramakaners jaren. Nee, we blijven ook kandidaat peren. Als zo wat tang. Tem komt pak 5000 jari. Na SEM committee. Want na leiders ei hoor. Ana unu zei roko. Ana unu zei taki. Na de leiders voor unu. De saksels. Trouwen na mahoni hout saksel. Trouwen na bruinhart saksel. Trouwen na isap walaba saksels. Zo zijn ze verdeeld. Ze zijn alleen maar saksels. En dan worden ze boos. Ja, dan moet je wraken. Tere mashimi. Huh? Tere mashimi, look at Mimi to have to talk. Last. Ita wan verjaardag, look at that. Maar de vergiti. Sadisman dujide. De lagiman. Is hij dat, boy? Huh? Je visite, de net kan je morgen, want wanneer de waarheid praat, dat direct kan scoren, wat daar monitor, de denk kan bij alles man. Wel, dit is een bellen lekker voor no one. Dat ik kan tegen nu.
Ik ben geen bellelikker. Geen van ze. No waf ding. Geen van ze. Hai volgers. Ik denk ik weer snel. Maar ik ga moeten afsluiten. Maar baka 1 november of 2 november ga ik in een week 2 keren. Dat mijn besluit ook toe. Dan heb ik zo mijn dingen een beetje gedaan. Ik put deze af mijn tap rail. En dan was je een aantal man baka vanaf 2 november. Dan u den rokken baka. U den voorzichtig. En es massa wan go teka spoiti no vrede. U go teka spoiti. Want anders, we de na lockdown. Dadelijk na total lockdown. Toch? Dat hij u go fit tapa plein. U no mag. Want na total lockdown. Want ze gaan dat blijven gebruiken. Maar if allemaal enter. 1, 2. Of na first point yo teki. Dat we maar fiti. Maar telek allemaal no teka spoiti. The ones I want taking. Want no the man make wet. The man make wet. Udaai. Metego bondru. Maar te metak bondru. Na bondru lek Sranan. Wala ala fala mi no wa yere tak dis go mi no de. Sranan we bondru. En no arkisma zij tegen negatief sani in ali. Maar je wa aantal taki. Ik ben dit, ik ben bautist. Ja, me feti, me gooi naar ghetto. Eigen belang. Eigen belang. Leiders zat. We takken een aantal nodig. We maken een aantal van de asamus go. Maar if unopondru werkelijk like Sranan man. Like alle volk. Aso wat dan? Me vetego no. Mensen, wat je de morgen vara? Mi hoop dat ik boskopo dit we sharing, utan share. Voor iedereen. Alles maar zij volgt me, want je weet net niet voor het buitenland. Heel wat buitenlanders zie ik, ja klopt. Overal in de wereld zie ik nu. Megro. Oh, toen gezellig volgers. Oh ja. Nu hangi alles maar sweet lobby. En alles maar uda ai. Want we pina moro brief sa metego no. Ugoroko moro tranga. En u vorm wa eenheid. Dat je sopsa. Minister LVV, geef maar lijst van 50 miljoen. Regering, geef maar 80 miljoen pakket zijn praat. Dat kan taki. Lobby mensen, lobby. Sweetie. Iedereen bedankt. Een sweetie day. Lockdown.